dapperig. Wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Skimon zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven te deze keer. Het waait. Wat waaide het juster? Wist nog wel? De wien maken alle hier loden. Hij lut zo'n de bjemmen en op de dakpan. Beerboeloe tocht hield dit dat de roppen jedde. Twes in de wien op. Je stoot erop en ik. Miauw. Ja. Ja, nou hoor ik dat ik wat jij Beerboeloe. Miauw. Een soort van roppen lieken dit wel. Miauw. Ja, ik zei het hem eens al, Jannie. Stil. Even hier. Ja, het is nou heel duidelijk. Daar roept. Ze dogen de door iepen. Just al wat, Jannie? Miauw, nee. Maar het had er alles van dat wij elk moment... Daar is het lood weer. Maar hield dit als het loter is? Is het examen weer voort? Krekt? Of neemt de wien het maai? Ja, daar is het weer. Hark je maar. En dan schuchter werd het loodwaai komt. Het is een... Miauw, het is een reetbosje. Oh, wat heerlijk. Miauw. Oh, Sjono dos. Wat lieflijk en schattig. Oh, wat een alleraardigst beestje. Beerboeloe is heel de optuin hoe dat lietse vogeltje in zijn tuin. Miauw, ja, en ik... Oh, wacht, ik zal hem vangen. Miauw. Een kat. Een akelige kat. Pa, daar had ik net van, zei het reetbosje. Oh, het is Jannie de poesman. En ze beziekert alles te vangen wat los en vast zit. Het slag het ijs neer. Miauw, nou, dat zullen wij nou wel eens even zien. Miauw, aan de kant, hier kom ik. Miauw. Jannie sloept over de grond. Omdat ze denkt dat het reetbosje haar dan het zucht. Hoor op, nou. Heb ik lang om let een mooi lieds leer vogeltje in de tuin en ze stou het voor jij. Daar komt niks van in. Nou bent Jannie in. Miauw, nou, hoe is net zat te razen, ja. Ja, dat zei ik wel. Miauw, en het maakt het toch zo niet meer uit. Want die liet ze leveren was je zo lang voortvlijt. Miauw. Dat is weer. Het plakje op het gas is leeg. Zo het vogeltje. Nog waarom komen? Nou, moet maar afwachten.
helpen.